Ria Valk is begin deze maand 70 jaar geworden. En dat is afgelopen weekend groots gevierd. Vele vrienden en bekenden hebben de zangeres in het zonnetje gezet. Ook hebben veel artiesten opgetreden. En alles bij elkaar was het een onvergetelijke dag voor Ria. Ria Valk geniet met volle teugen van de middag. En is blij dat er zoveel collega's uit het vak op haar verjaardagspartijtje zijn afgekomen. Geeft me een heel warm gevoel. Hoera, hoera, ze vinden mij nog leuk. Met optredens van Dries Roelvink, Saskia en Serge, Arie Ribbens en Timeless zit de sfeer er meteen al goed in. Met haar 70 jaar weet Ria nog steeds hoe ze een feestje moet vieren. Wat dat betreft is de zangeres in al die jaren eigenlijk niks veranderd. Nou, Ria is wel een feestbeest. Maar Ria is altijd feest. En we gingen ook heel veel na de optredens naar haar huis. Want toen woonde ze nog in Vinkeveen. Aan de Vinkeveense plassen. En daar hadden we altijd heel veel plezier. Als je 70 bent en je staat zo rechtop en je bent zo bewegelijk en je... Ja, weet je, iemand van 30 doet niet anders dan zij. Als ik er nu zie staan, zou dan denk ik 70. Dat teken ik voor. Ik denk vrolijk blijven en niet denken van ik ben 70. Ik ben 70, maar voel me 50. Blijf de gezellig wijf, blijf bosjes op mijn bosjes. Leo is vannacht weer dronken geweest. Of Ria nou dronken is of niet, ze blijft er goed uitzien. Ik weet ook niet hoe ze dat doet. Ria's kleindochter wil wel even uit de doeken doen hoe oma in haar privéleven is. Ja, heel lief en toch een beetje getikt. Wat, toch een beetje wat? Getikt. Getikt. Een beetje gek, hè? Een beetje gek, ja. Misschien is dat ook iets wat er tegen heeft gezeten, dat ze altijd een malle meid is. Ja, ze is best wel prettig gestoord, maar ik vind dat wel goed. Dat houdt haar ook jong. Het is een middag vol plezier, maar soms ook met een traan. Met het nummer Mooi was die tijd raakt Corrie Konings bij Ria de gevoelige snaar. Mooi was die tijd. De tranen rolden over mijn wangen, daar heb ik niks te doen. Omdat mijn man het niet mee kan maken. Ja, dan denk ik, Monica voelt dat er meteen mijn troost is. Als de tranen gedroogd zijn, wordt de polonaise alweer ingezet. Het feestvarken heeft zelf ook nog een verrassing voor de gasten. Ja, bosjes op mijn bosjes, bietjes op mijn krietjes en op mijn... Zometeen enorme commotie rond het nieuwe net.